wie het beter waren zuster. Onstabiel zal het wel blijven, maar de zinnen weer er het aardig bij. En dat onstabiele waar heb ik de komende dagen en staar gewoon wordt het kouder, koel, simmerwaar letter in het weekend. Wel, allereerst doen en vannacht, ja, er blijft toch kans op een enkele rein of tongerbui. Zo'n speeltje is het. Maar daar ben ik flink opklarings en staar gewoon ik weer kans op mist of dampwaar. En de temperaturen vannacht zouden er bij de 16 graden hinnen. En dan de wind, nou die komt uit oostelijke richting, oost, zuidoost, zwak of matig. En morgen, ja, we beginnen niet met de kans op mist, maar ik even wat zinnen. En daarna komt dan die bewolking. Maar rein, maar buien, maar kans op tongen, maar kans op hagel, maar kans op windstippen. Een waarschuwing van de wetensporter, gewoon binnen blijven. Dat is het advies. En verder, de temperaturen die binnen heeg, 24, 24 graden. Op Dailon 21 of 22 graden. En de wind uit zuidelijke richting, die zal later aanhellen en krachtig 4 van 6. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch, het weekend. Ja, sneeuw, dat wordt toch wel een dag met bewolking hier. Misschien een beetje zinnen, maar ik had het net onjoen. En verder op sneeuw, rein, ik kom eens op tonger en een temperatuur die net al te heeg is. Ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 18 of de 19 graden hinnen. En er stiert een hudde wind. Krijgt 6 ons zon uit west en zuidwest waai. Ik snij flink wat wind, snij wel wat zinnen, ik een paar buien en een temperatuur om het bij de 17 graden hinnen. En manje is dat nou lijkt het een meest bewolkte dag, maar uit een trog rein of lichte rein en koelbaar 16 of 17 graden. Daar blijft het dan bij. Nou ja, dan heet het gewoon hoe je is. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.